Goeie. Een vrede dream is in Geefries een nachtmerrie. De Friesen zeggen ik wel eens gewoon nachtmerrie. En als ik er een ha, dan gaat die over het 10 dagen in 1969. De 10 dagen dat ik verplichte in militaire dienst weer. Een verschrikking die nog altijd in me omjelt. Ik hield 3 werkkeuringshaan, maar ik bleek te zoom genoeg te wezen om in de administratieve troepen in kampen opgenomen te worden. Op het station stiet een militair die mij tablafte dat ik een recruut weer. Dat wist ik net, maar de man hier een papiertje waarop stie wat ik doen moest. Zoals een krentenbal eten. Dus ik zei dat ik die net hoede omdat ik maar thuis eten hier wie alles al in de war. En de rest? Een verschrikking. Maar is dieptepunt dat de man die het us leren moest hoe een Uzi-geweer werken, de klas inkomen te worden, dit vingertje heeft al vele mensen gedood. Hij hier in Korea vochten. Al baande het in mij om wat te sissen, ik hoorde me stil, want ik hield besletten dat ik daarbij moest. Het tachelijk deelt zijn de matten van de voeten, onder het uniforme karakter, onder de onderbroek en sokken ta, in mij altijd die beslissing bracht. 10 dagen in eten gaan en bij de omschrijving heimwee werd het normale leven in. En lokkig letter dat het verplichte dragen hier. En nu praten ze er weer over. Dat mijn verbustering vindt de meerderheid in dit land dat het maar weer verplicht worden moet. Dat komt vanzelfs van de oorlog in Oekraïne, logisch. Zelfs ik begreep wel dat je de eigen net sluiten kennen van de idioten die het los in de vraag omrennen. Het sissen van, als wij de malken nou leveren, dan kan je hem voor u mooi zitten, dat koe je iets net en dat kan dan net. Maar ik kreeg van een week weer die nachtmerrie van die 10 dagen. Toen ik wekker was en rjocht op in bed ziet, ging de rillings mij weer over de reg. En toen dacht ik bij mezelf, in de discussies zitten ze op het heden dat je een soort leren als je onder het zeerst binnen. En dat toch een beter mens worden. Dat zal ik altijd bestrijden.